En hier zie je, we hebben hier nog gesproken over dat de mensen die in de Tweede Kamer dubbele loyaliteit hebben. Het kan natuurlijk niet zo zijn dat mensen in twee landen over C'est prendre une photo s'il s'approche, je lui parle, ok? nog meer makkelijk naast elkaar. Niet toestaan en die zullen daar heel snel steken maken. Het begin is, laat die mensen, dan zal er van de dictator Dan welke omgevingsshots, hè? Can you summarize in English, please, what Yes. you just said? Of course. Well, we are protesting here in front of the diplomatic mission, the embassy of Turkey in the Netherlands, because the Turkish cabinet, for instance the Minister of Foreign Affairs, to come here in Holland and lobby for the new, for the referendum for the new constitution that only will strengthen the dictator called Erdogan. He is a dictator, and to give him more power. I think we should not allow it. And we say, stay away from us, stay away from here. This is our country, this is the Netherlands. We wouldn't allow lobbying for North Korea or Saudi Arabia in our country either. And this is Holland, so stay away. And I hope that the Dutch government will be a little bit more tough and tell them that they are not welcome to lobby here. We are not a country where foreign people who support people like Mr. Erdogan, to give him even more power and give him more autocracy. That is not possible, that is not what we want. Leave us alone, lobby in your own country and stay away. And if you want, I hope the Dutch Prime Minister will say we will make you a persona non grata or extradite the Turkish ambassador for doing so. That is what we are working for. We are in Holland here, not in Turkey, and the Turkish minister has no room here to lobby for somebody like Mr. Erdogan, who is a mere dictator. He's nothing else, and we will not help strengthening the dictatorship by lobbying for a referendum that gives this dictator only more power. So I hope they will listen and not come to the Netherlands. Meneer Wilders. Nou, in ieder geval een boodschap aan de Turken dat wij in Nederland niet van de dienst zijn. Turkse ministers hier komen om te lobbyen voor een referendum waarin een grondwetswijziging volgt die de dictator Erdogan nog meer macht geeft. En u ziet wat een nadeel het ook heeft om mensen met dubbele nationaliteiten en vaak dus ook dubbele loyaliteit, we hebben er eerder over gesproken, die dus direct invloed hebben op de macht van iemand als Erdogan. Dat kunnen wij niet toestaan. De dubbele nationaliteit is iets waar we denk ik snel van af moeten, maar we moeten zeker niet toestaan dat vertegenwoordigers van de dictator, die de dictator nog meer autocratisch willen maken, dat die hier op onze bodem daarvoor kunnen lobbyen. Dat is onacceptabel, dat zouden we met Noord-Korea en Saudi-Arabië ook niet toestaan. Dat moeten we ook niet met Turkije toestaan. Dit is ons land. Nee, je ziet ook dat de minister gewoon gisteren in Duitsland verschijnt. De bijeenkomst zaterdag in Rotterdam is ook nog niet afgelast. Ze kunnen ook een andere locatie zoeken. En dan moet het keihard zijn. De minister-president van Nederland is veel te laf in zijn reactie. En ik wil zeggen, je bent hier nooit welkom, persona non grata. We laten je niet toe. En als je dan mee blijft dreigen, dan sturen we dus noodjes door Nederland. Zijn we niet zijn wij uit naar Well, you see, but they will do it anyway, most probably. As the Minister of Foreign Affairs of Turkey arrived in Germany yesterday, the appointment that they have made in Rotterdam this Saturday is not cancelled either. And even if they won't come, they can do it next week in another city in Holland. So
we have to give a signal that we are not helping dictators or dictatorships, and that none of the cabinet ministers is welcome until the referendum in Turkey. And if they will do it anyway, we will not allow them or extradite the Turkish ambassador here, which is a signal. Holland, on our soil, this is our country, there will be no lobbying or support for a dictator like Mr. Erdogan. Meneer Wilders, heel even. Sorry? Well, no, I want to make sure. Another thing, because my actually arrived in Germany, and I don't want him to arrive in Holland. So I tell them, zo'n moet grata, tell them, that they are unwelcome. Je ziet zelf de laatste plan, alles wat vrijheid te maken heeft met niet journalisten, niet journalisten, ook andere academische oppakken zonder proces jarenlang vast. En als het een referendum wordt, mag het dictatoriaal regime nog verder met een volkswijze meer macht naar zichzelf krijgen. Dan kunnen wij juist in het kader van het bedrijf van Nederland niet toestaan. Dictatuur is nog minder vrijheid. Was dit weer een nieuw tactiek? Ja, dat komt niet goed op zo'n dag. Ik had ook nog één goede. Ik had ook één goede niet. Na deze geopolitieke vraag. Ik had één goede niet. Maar ik vraag hoe dan? Dat moeten alle mensen weten. We zeggen tegen de Turkse regering, jullie zijn tot het einde, tot het houden van het referendum, persoon non grata. We zijn hier tot die tijd ongewenste vreemdeling, dus we laten het niet doen op Nederlands grondgebied, want wij gaan niet ervoor zorgen dat wij lobbyen voor het dictatoriaal Erdogan steun krijgt van nog meer macht. En als ze daar niks van aantrekken, of de regering van bang is dat te doen, dan wijzen wij die vertegenwoordiging uit. Ik heb een beeld al. Wij niet toestaan, dat we met landen als Saudi-Arabië en Noord-Korea ook niet toestaan dat er hier op Nederlands grondgebied bij Turken wordt gelobbyd om de dictator Erdogan nog meer macht. Daar gaat het referendum over. Dat kan. Nogmaals, er zijn ook regimes in de wereld, zoals in Noord-Korea, wanneer moslims leiden aan dictatoriale regeringen. Er zit er wel een. Islamist, maar behalve een islamist is een dictator. De opwetswijze die nu volgt in het referendum geeft hem nog meer macht ten koste van het Turkse parlement, wat hij weinig macht heeft. En we hebben het track record gezien van de man, journalisten, Koerden, iedereen die kritisch is op het regime wordt vaak zonder succes vastgezet, gedetineerd. En zo iemand nog meer macht geven, gebruikt tegen alles wat met vrijheid te maken heeft. Daarvoor lobbyen op Nederlands grondgebied is te vergelijken dat we een minister uit Saudi-Arabië toestaan om hier te gaan lobbyen
nog meer afvallen in ons hoofd. Dat kunnen we natuurlijk niet doen. Wij moeten geen steun geven aan lobbying van dictaturen. En daarom moet ik een signaal geven. En ik vind het signaal van het kabinet zwak. Dus dat is volgens mij heel erg goed dan. Het is natuurlijk toch een campagnemomentje, hè? Zo in de race waarvan ik dan ook denk van ja, Buitenlandse Zaken dat we een half jaar opengestaan, een half jaar geleden ook. Ik heb een keer van andere ambassades gestaan, als er wat fout ging. En ja, vandaag ben ik niet gelijk heel Nederland vind ik dat het eindelijk keihard wordt gedaan. Nooit wel. is het eigenlijk moeilijk voor deze campagne? Laat zeggen, ja, eigenlijk heb ik de verkiezingen al gewonnen, want ze komen allemaal naar mij toe. Zit daar dan al iets in van een tweede nederlaag? Nee hoor, wat ik alleen heb gezegd, hij zegt dat niet. Dat partijen die bang zijn dat niet bij de vorige verkiezingen, van de ideeën waar ze voor gekeken van de PVV-leider, in schoolklassen tot en met dit, dat men voor de verkiezingen denkt van nou, daar gaan we ook eens doen, want het kan wel interessant zijn. Uiteindelijk, maar lastig te doen, nou weet ik uiteindelijk, A, gaat het erom dat het voor Nederland goed is, maar B, denk ik dat heel veel mensen op 15 maart toch iets wat heel origineel. Wat is moeilijk om te verschillen? Moeilijk. Maar iedereen is het niet eens. Nou, dat denk ik niet. Als de heer Wilders niet wat ik vind dat hij moet doen, namelijk zeggen, niet zaterdag, niet volgende week zondag, niet in Rotterdam, niet in Breda of Watervliet en Noordwakker. Als je graag wil, Erdogan is een dictator, die gaan er niet steunen. Als hij dat zegt, dan heb ik een probleem. Hoop ik niet. Het is een mooi land dit, hè? Dat je dan twee van die mensen die er al gewoon te woord staat. Dat kan in Turkije niet, hè? Ik zou het niet durven zeggen. Mr. Wilders! Mr. Wilders! Ik heb de timing niet gekozen. De Turkse regering heeft zelf het moment voor het referendum gekozen. Ook een eigen reisschema bekend gemaakt. En als dat een half jaar later was geweest, een half jaar vroeger, had ik weer opgesteld. Ik heb vaker voor ambassades gestaan de afgelopen jaren als er iets fout ging. Dat had ik ieder moment gedaan. Ik heb hun moment niet gekozen. Mr. Wilders! Nogmaals, ik zei net tegen mijn collega van de VRT dat ik dat moment niet gekozen heb. Ik heb niet gekozen wanneer de ambassadeur een referendum houden om de grondwet te wijzigen. De dictator hebben dan nog meer macht gegeven. En ook niet het reisschema van de Turkse minister van Buitenlandse Zaken. Aanstaande zaterdag in Rotterdam is van de Turkse. Dat heb ik niet verzonnen. Ik heb een half jaar geleden opgestaan. Voor mij ik had liever gehad dat ze niet zouden komen, dat ze zouden respecteren dat het Nederlandse grondwet is, dat ze daar niets te zoeken hebben, dat ze willen lobbyen voor dat verschrikkelijke dictatoriale regime in Nederland, dat ze vooral in Nederland dat is waar het over gaat, dat komt er niet slecht uit. We stellen natuurlijk zo niet aan de staat zijn om dit bezoek te doen. Zeker, ik zou een beginnende persoon een grata verklaren. Ik zou zeggen, tot het einde van het referendum half april is gehouden in Turkije, zijn jullie niet welkom in Nederland. Ik trek toestemming om hier te komen, als ze dat niet zouden respecteren, dan zouden we stappen nemen. Dan zouden we bijvoorbeeld tegenwoordig van partijen weer de ambassadeur uitwijzen. We moeten een signaal geven. Het kan niet anders dat het zou ook doen als ministers van Saudi-Arabië of Noord-Korea hier zouden komen. Willen lobbyen voor nog meer macht voor hun dictators. Dat zou ik ook niet toestaan. We moeten laten zien dat dictatoriale regimes niet via Nederlandse gronden nog meer macht kunnen krijgen. Bijna iedere dag worden daar vaak zonder aanleiding late processen mensen als journalisten opgepakt. Zo iemand nog meer macht krijgen via Nederland. Turk hier beïnvloeden en dat daarbij vooral natuurlijk toestaan. Dat we ook nooit Rusland, dit is Rusland, zijn Mr. Wilders! Well, I'm protesting here against the idea of the Turkish government, which is a dictatorial regime. Mr. Erdogan is a dictator to come here and lobby by the Turkish people in the Netherlands to vote in favor of the referendum that will change the constitution in Turkey and only strengthen
the powers of the dictator Erdogan even more. And I believe that we should not allow that. This is Dutch soil. We are not in Turkey here. We are not in the habit of giving room to people who want to influence people to strengthen dictatorships. We would not allow it if ministers from North Korea or Saudi Arabia would come here to lobby for more dictatorship in their countries either. So I'm protesting here in front of the diplomatic mission in the Netherlands that they would not come, respect that this is our soil, and if they want to lobby for dictators, please do it in your own country with your own people, but not ours. Many polls predicted the first place next week. Which signal will it mean for the whole Europe, your victory, if there will be a victory? Well, I think that would be great for every freedom-loving people, every patriotic person that believes that the people should be in charge. Again, that there is nothing wrong with being a patriot and having your own nation which is in charge of your own money, your own borders. And I would believe that the best thing would be done without outside the European Union, for instance, having the key of our own front door when it comes to immigration policy. Don't have to give billions of euros to the Greek people, but to our own people. I think it would be an enormous incentive for freedom-loving people all over the world. Should it come to Nexit or not? I believe it should. I believe Nexit should strengthen us. It will give us our national sovereignty back that we transferred, unfortunately, to Brussels in the last few decades. I would also want Holland to leave the Eurozone because we have to be in charge once again of our own borders and our own immigration policy, but also our own fiscal policy, our own monetary policy, and spend our hard-earned euros, Dutch euros, in the Netherlands for our own people instead of sending it all over the world or to southern European countries like Greece, for instance, who make a mess of their own economy. We should take charge of our own country again, and I think the best thing to do that is outside the European Union. We can still, as Switzerland does, and as the United Kingdom will do, trade and work together with other European countries, but be a sovereign one again, and that I believe will only have more benefits. Yes, thank you. Mr. Wilders. Ja. Mr. Wilders. Mr. Wilders. Nou, dat zullen we zien. Die is pas geslaagd als het resultaat er is. En als dan wel de Nederlandse regering zegt, jullie zijn hier nooit welkom en persona non grata. En desnoods wijzen we de Turkse ambassadeur uit. Of de Turkse regering besluit, nou, we komen toch maar niet, en helemaal niet voor half april het referendum gehouden wordt. Dan is het geslaagd. En ik probeer mijn steentje daaraan bij te dragen, want ik vind dat we op Nederlandse bodem niet moeten toestaan dat er gelobbyd wordt om een dictator, want dat is meneer Erdogan, via een grondwetswijziging in het referendum nog meer macht te geven. Dat is niet goed, dat zouden we ook niet toestaan met ministers uit Saoedi-Arabië of Noord-Korea, dat moeten we nu ook niet toestaan. Maar veel leden van het kabinet hebben dat eigenlijk ook al gezegd. Ja, maar er is nog steeds geen bezoek gecanceld wat aanstaande zaterdag gepland staat in Rotterdam. We hebben gezien dat de minister ook gewoon naar Duitsland vliegt. Dus ik wil gewoon zeker weten dat het niet gebeurt. En ik snap niet waarom het kabinet niet gewoon durft te zeggen, jullie zijn niet alleen niet welkom, we verklaren jullie persona non grata. En als je het maar in je hoofd haalt om het toch te proberen, dan sturen we en wijzen we jullie ambassadeur het land uit. Want in Nederland werken wij niet mee met het lobbyen bij Turken in Nederland die mogen stemmen, wat al heel raar is. Maar goed, voor het eventueel nog sterker maken van de macht van een despoot en een dictator wat de heer Erdogan is. Volgende week verkiezingen, komt dit moment ook goed uit voor u? Nee, ik had dit hier ook gestaan als het een half jaar geleden was gebeurd, of als het over een half jaar is gebeurd. Ik heb het moment van het referendum in Turkije ook niet uitgekozen, of het bezoek van de Turkse minister wat hij aanstaande zaterdag wil doen. Ik reageer er wel op, maar nogmaals, ik heb in Den Haag wel eens eerder voor andere ambassades gestaan. Dat had ik anders ook echt gedaan, dat kan ik u verzekeren. Mr. Wilders, Mr. Wilders, you're standing on a manifesto that would ban the sale of a book, that would close, would ban the sale of a book, that would close a mosque. Yeah, aren't you the dictator? Dat de Turkse minister tot op Schiphol landt. Wat moet er dan gebeuren? Ja, ik zou zeggen, stuur hem terug. Laat hem niet toe tot Nederland. Verklaar hem persona non grata. En als het kabinet dat niet doet, of als dat op wat voor manier niet kan, dan geeft het sterkste signaal wat je diplomatiek kan geven. En dat is stuur de Turkse ambassadeur in Nederland weg en haal de Nederlandse ambassadeur in Turkije terug. Wij kunnen niet toestaan dat wij op Nederlandse bodem ministers uit een dictatoriaal regime, want president Erdogan is niet alleen een islamist, maar ook een dictator, dat we hem hier laten lobbyen voor een referendum wat de Turkse grondwet wijzigt, waardoor
de Turkse dictator nog meer macht krijgt. Nu al zien we dat er bijna dagelijks mensen, journalisten als u, of critici of Koerden worden opgepakt. Ja, zo iemand waar de hele wereld als schande van spreekt, nog meer macht geven. Ja, dat kan niet hier. Ik vind het al heel raar dat mensen met een dubbele nationaliteit in Nederland in 2 landen daarvoor mogen stemmen. Maar daarvoor lobbyen, dus op Nederlands grondgebied toestaan dat hij nog meer macht krijgt. Ik zei al tegen collega's van u, we zouden dat ook niet toestaan als het ministers uit het regime in Noord-Korea of in Saoedi-Arabië hier zouden komen lobbyen om een wijziging dat er nog meer mensen in Riyadh kunnen worden onthoofd. Dat kan niet, dat mag niet en daar moeten wij niet aan mee. Stel nou dat de minister over land komt, dat inreisverbod, hoe moeten we dat handhaven? Zeggen dat hij niet welkom is, als hij over land komt stiekem, dan kan je dat niet tegenhouden, maar je kan er wel uitzetten dan. En nogmaals, het gaat nogal om wat. Het gaat juist ter verdediging van de vrijheid moeten we een regime wat lobbyt voor nog minder vrijheid voor het parlement en meer vrijheid voor de dictator, moeten we niet toestaan. Dus alles wat nodig is om hem tegen te houden, moeten we dan doen. How do you see relationships with Russia? Sorry? How do you see relationships with Russia if you will be a prime minister? Well, I'm now here about Turkey, if you don't mind. It's just a question about Turkey and Islam in general. You say you hate the Quran. No. Okay, but no. no. Quite well. Yeah. I have is aangebroken en de PVV van Geert Wilders is licht aan het dalen in de peilingen. Geert Wilders heeft begrepen dat het nu tijd geworden is om actie te voeren. Met acties zoals deze hier voor de Turkse ambassade in Den Haag. En dan over hier door via Telegraaf vanuit Den Haag in Nederland. Ga maar hoor. Nee, dat moet wat mij betreft. Dat is wel zo. Heb je gespannen? Dat de dictator nog meer macht krijgt. Dat er nog sneller mensen kunnen worden opgepakt, of het nou kritische journalisten, Koerden of andere mensen zijn. Dus we moeten dat niet toestaan. In naam van de vrijheid moeten we zeggen, en dat was ook mijn actie hier vandaag met mijn collega's van de Turkse ambassade, blijf weg, jullie zijn niet welkom hier. Dit is ons land, lobbyen voor een dictator, niet op Nederlandse bodem. Dat zouden we ook niet toestaan als het ging om ministers uit Noord-Korea of Saoedi-Arabië en ook niet van dat andere dictatoriale regime genaamd Turkije. Ik vind dus dat we hem niet toe moeten laten en als hij komt dat we hem op moeten pakken en weg moeten sturen. En ook de vertegenwoordiger hier 100 meter verder, de ambassadeur in Nederland. Dank u wel. Mr. Wilders. Sorry? Cool. Today I'll leave until the car is out of here.